Ze is de eerste echte influencer van de koninklijke familie. Je kent haar vast wel, Heloïse van Oranje. Ook wel het nichtje van onze koning Willem-Alexander. Maar waarom is dit zo bijzonder? Laten we eens duiken in de wereld van deze opvallende royal. Heloïse woonde eerst met haar ouders in België, verhuisde daarna naar Den Haag voor het werk van haar vader en nu heeft ze zelf gekozen om haar studententijd door te brengen in Amsterdam. Toch is het leven van Heloïse zeker niet perfect. Ondanks dat ze buiten de mediacode valt, zorgt haar post op Instagram regelmatig voor discussie in Nederland. De mediacode beschermt het privéleven van de leden van het Koningshuis. Toch mag ze niet alles delen wat ze maar wil. Haar vader, de broer van onze koning Willem-Alexander en haar moeder waren het niet altijd eens met Heloïse, want ze deelde bijna alles over haar privéleven. Net als de meeste influencers eigenlijk. Toch zit het net even wat anders als je vader de broer is van de koning. Haar ouders moeten zich namelijk wel aan de mediacode houden. Daarom mogen zij absoluut niet zomaar op Instagram of TikTok verschijnen. Heloïse kon eerst niet begrijpen waarom haar ouders er zo'n probleem van maken, maar een tijdje later begreep ze het wel. Fun fact, Heloïse is de kleindochter van prinses Beatrix. Door haar dubbele leven als royal en influencer lijkt ze heel interessant te zijn voor de media. Zo viel ze onlangs flink wat kilo's af door mee te doen aan een duur afvalprogramma van dag 1. Dat maar liefst 2500 euro kost. En de uitspraak "ik dacht dat ik dood ging" die ze deed bij een podcast nadat ze 6 weken lang geen alcohol mocht drinken, zorgde voor heel wat verhitte discussies. En een verschijning in badpak op nationale televisie? Daar had heel Nederland weer een mening over. Maar Heloïse is niet alleen een social media persoonlijkheid. Ze is ook een jonge onderneemster die designerspullen verkoopt en de opbrengsten aan goede doelen doneert. En met haar moeder aan haar zijde is het een echte familieonderneming. Wat Heloïse doet lijkt misschien eenvoudig, maar ze moet sterk in haar schoenen staan. Zeker als je familie bent van de koning. Ze geeft een uniek kijkje in het privéleven van een familielid van het Koningshuis. Iets wat veel Nederlanders waarderen, maar dus ook bekritiseren. Eén ding is zeker, ze zet Nederland regelmatig op zijn kop met haar unieke kijk in haar leven. Vond je deze duik in het leven van Heloïse interessant? En wil je meer weten over bekende influencers? Vergeet ons dan niet even te volgen.